Goedendag kijkers, welkom bij een nieuwe aflevering van ons programma In Gesprek Met. In deze aflevering praten we met Idi Lemmers over de theatervoorstelling Welke Toekomst. Meneer Lemmers, wat is de inspiratie geweest van deze theatervoorstelling Welke Toekomst? Goedenavond, je kan me gewoon Idi noemen hoor. Dit is echt een vraag voor Maggie Smeets. Het is namelijk haar project, haar kindje. Zij heeft het script geschreven, maar ik zal toch proberen om het zo goed mogelijk te beantwoorden. Je hoort heel vaak hier mensen zeggen van de jeugd heeft de toekomst, de jeugd heeft de toekomst. Maar is dat echt zo? Mm-hmm. Toch, de jeugd wil de toekomst, ze willen dat echt, maar krijgen ze de kans? Je ziet hier en daar dat jongeren vooruit worden geschoven. Maar vaak is het symbolisch, want zoveel hebben ze echt niet te bepalen. En dat is een beetje, ja, zo'n beetje de inspiratie geweest om dit stuk te schrijven. Ja, en deze theatervoorstelling is al gehouden in Mungo en in Nikeri. Het zal dus binnenkort ook te zien zijn in Paramaribo in het kader van 25 november, onze onafhankelijkheidsdag. Hoe is het verlopen in de 2 districten? We hebben in september voorstellingen gehad in Mungo. Het was geweldig. We hadden na, ik dacht langer dan 10 jaar, was er weer een theatervoorstelling in Mungo, in het Beatrix Theater. Ja. Een prachtig theater dat helemaal vervallen was. Door mensen van Mungo zelf is overgenomen en opgeknapt. Het was gewoon vooral inspirerend en heel mooi om daar in Mungo zo'n voorstelling neer te zetten. En daarna in Nikeri in oktober. Ik was zelf niet in Nikeri aanwezig, maar ik heb alles wel kunnen volgen. Ik heb wel updates gehad. En het is, kijk, elk publiek is anders. Dus voor onze acteurs was het natuurlijk ook een hele beleving om weer voor ander publiek in een andere zaal te spelen. Dus eigenlijk hebben ze binnen een hele korte periode enorm veel ervaring opgedaan. Want het zijn allemaal ongetrainde acteurs. Ja. Mensen die geen acteerervaring hebben, om het zo te zeggen. Ja, en u bent bij dit project verbonden als de regisseur. Dat klopt. En in het voorgesprek heeft u aangehaald dat er met jongeren uit verschillende districten is gewerkt. Hoe heeft de selectie plaatsgevonden? We zijn begonnen met het project, zeg maar, het eerst met een selectie in verschillende districten. We hadden een aantal districten in het vizier, dus we wilden niet alleen Paramaribo doen. Dus het was Paramaribo, Mungo, Nikeri. En er was nog een district bij, maar door gebrek aan middelen hebben we dat even laten vallen, zeg maar. En dan hebben we audities gedaan in de districten, in Mungo, Nikeri en in Paramaribo. En van de verschillende aanmeldingen, ze kregen opdracht om uit te voeren. Ze moesten een videootje maken. Op de dag dat we in de districten waren, kregen ze ook opdracht om uit te voeren. En aan de hand van wat ze hadden neergezet, hebben we een keuze gemaakt. We probeerden om uit elk district 4 jongeren te selecteren. Het is niet helemaal gelukt, maar we zijn uiteindelijk toch op 11 jongeren gekomen. Ja. Okay. En hebben ze een specifieke achtergrond of hebben ze helemaal niets met theater en acteren ik te maken gehad? Ik dacht dat 2 wat acteerervaring hebben, die zitten bij onstage. Okay. Elisabeth die heeft best veel ervaring, maar voor de rest waren het allemaal first-timers. Ja. En omdat de voorstelling jongeren heeft die in verschillende districten woonachtig zijn, is er ook besloten om de voorstelling daar te houden? Ja, want kijk, het is natuurlijk, kijk, veel dingen gebeuren in Paramaribo, maar het is natuurlijk leuk ook als je naar de districten toe gaat om jongeren daar ook iets anders te laten zien. En behalve dat, het is ook leuk als jongeren voor hun eigen publiek kunnen spelen. Mm-hmm. Toch? Stel, je komt uit Mungo en je bent bezig met een theaterstuk en je kan je hele familie uitnodigen naar zo'n voorstelling. Dus dat was een beetje de gedachte erachter, om het een beetje te decentraliseren, om een hip woord te gebruiken.
Oké, en u was zelfs bij in Mungo, zei u? Ja. Ja. Hoe was de reactie daar van het publiek? Ik heb een paar mensen gesproken. Een van de mensen die zei van jongen, weet je nou hoeveel jaren ik zo'n voorstelling heb gezien? Mm-hmm. Er gaan weinig theatervoorstellingen naar die kant. Maar we hopen natuurlijk dat in de komende periode dat steeds vaker gebeurt. Er is nu een heel mooi theater daar. Er is een organisatie, Kracht voor de Toekomst, van Regonia Pinazzi, het Beatrix Theater heeft overgenomen. We hebben dus heel nauw samengewerkt met haar. En ook met haar zus Tresna Pinas. Ja. Het zijn mensen die bezig zijn in Mungo met jongeren. En als je met zo'n project vanuit de stad gaat naar de districten, dan moet je dus ook werken met de mensen vandaar. Terwijl we bezig waren met repetities daar, kwamen er stoelen aan in het theater. Dus we hebben erbij gestaan toen stroom werd aangelegd. We hebben lampen te leen gehad van Onstage Theater, waarvoor we heel dankbaar zijn. En zo hebben we dus eigenlijk een voorstelling gemaakt daar in, ja, een gebouw dat eigenlijk een ruïne was, helemaal vervallen. Er groeiden zelfs bomen in. En nu hadden we gewoon een heel mooi theater. Dus vanaf nu kunnen er ook gewoon steeds vaker voorstellingen aan die kant. Dus voor mij was het zeker een hele ervaring, hoor. Oké. En als we kijken naar de organisaties die hebben samengewerkt om dit tot een mooi product te maken, wie heeft er allemaal aan samengewerkt? Ik ga even moeten spieken. We moeten sowieso de toneelmakerij Amsterdam. In Amsterdam. Dus met hun hebben we dus een hele goede samenwerking. Maggie en ik hebben in 2023 zijn we geselecteerd om te schrijven voor een stuk in Nederland. Mm-hmm. En dat was een theaterstuk in verband met Kitty Kotti. We zijn toen ook naar Nederland gegaan om de voorstellingen bij te wonen. En we hebben sindsdien een samenwerking met de toneelmakerij. En natuurlijk na dat project hebben we dus nog gesproken van oké, wat is ons volgende project voor 2024? Even leek het erop alsof het niet door zou gaan, omdat er niet genoeg middelen waren. Er zijn geen fondsen in Suriname die kunst en cultuur als zodanig ondersteunen. Dus we moesten fondsen in het buitenland aanschrijven. Maggie, dat was Maggie haar taak, zeg maar. En met haar stichting Ultimate Purpose is ze dus op zoek gegaan naar fondsen. En het cultuurfonds en de Nederlandse ambassade hebben dus bijgedragen om deze voorstelling waar te maken. Ja. En als we kijken naar de inhoud van de voorstelling, het zijn jongeren, als we eigenlijk kijken vanuit verschillende districten, dus min of meer verschillen bepaalde cultuur als aspecten binnen die voorstelling. Hoe komen die tot uiting? Ik ga misschien even een stap terug moeten naar het voortraject, want mm-hmm. Deze voorstelling, die jongeren hebben 2 weken gehad om te repeteren. Dat is heel kort, mm-hmm. want normaal gesproken voor een theatervoorstelling, ik bedoel, je moet repeteren, je moet je tekst kennen, je moet het dan gaan neerzetten. Normaal gesproken ben je 2 maanden, soms langer, bezig. En wij hebben dat in 2 weken moeten doen. Want als je het langer doet, dan kost het ook veel meer geld. Yeah. Wat we hebben gedaan, we hebben 1 week workshops gedaan met ze. Dus we hebben al die jongeren die geselecteerd waren, met toestemming van hun ouders, naar Mungo gebracht. Dus 1 meisje uit Nikeri, een deel uit Paramaribo en die van Mungo. Er was 1 dame uit Galibi, eentje uit Alphensdorp, dus ook uit het district Marowijne. En toen zijn we met z'n allen, waren we dan bij elkaar in Mungo en dan hebben we 1 week lang daar geslapen en workshops gedaan. En net wat je zegt, cultuurverschillen, mensen hebben verschillende achtergronden. En zo zijn we dus gekomen tot, door middel van die workshops, tot verschillende verhalen. Okay. Want iedereen heeft een ander verhaal te vertellen. Dat ook te maken heeft met de toekomst en wat je zou willen. En uit die verschillende verhalen heeft Maggie dan zeg maar 1 script geschreven. Waardoor je ook niet meer precies herkent. Het is wel heel snel gegaan. Het is heel snel gegaan. We hebben heel hard gewerkt.
het was heel zwaar. Het was heel zwaar. We hebben in die periode ook ondersteuning gehad van de toneelmakerij. Mm-hmm. Van Pauline en Martien, die waren hier om ons te ondersteunen met de workshops. En ja, dat was zeker met die hitte ook. Toch, dat was augustus, september dat we bezig waren. Ja. Dan was het 's morgens van 8 uur, dus was opstaan, ontbijten, 7 uur. 8 uur naar het Beatrix Theater, beginnen met de workshops tot 1 uur, dan terug. Dan had je een lunchbreak en dan gingen we in de middag, ik dacht tegen 4 uur weer, 4 tot 6. En dan hadden we tegen 7 uur weer een broodje en dan in de avond was er dan weer een sessie van 8 tot 10 uur. En dat... Heel strak. Heel strak. En in die week zijn dus zijn die verhalen verzameld. Toen hadden we een weekje rust. Mm-hmm. Maggie is toen, heeft toen geschreven en toen zijn we weer teruggegaan naar Mungo om dan 2 weken met het script dat we hadden te repeteren. En de jongeren die zijn geselecteerd zijn 11 jongeren. Mm-hmm. Wat is hun leeftijdsklasse? Als ik het goed heb, tussen de 14 en 21. De jongste is volgens mij 14 en de oudste 21 jaar. Ja. Ja, het is toch wel een groot verschil. Hoe is dat samengegaan bij de voorbereidingen en hoe zeg je dat? Het samenwerken, ja. Want uiteindelijk moet je komen tot 1 product. Ja. Hoe is dat gegaan? Nou, dus bij theater heb je een soort van, bij film ook hoor, een soort van magic dat er gebeurt op een gegeven moment. Dus het is vrij goed gegaan. Natuurlijk heb je hier en daar wat kleine wrijvingen of kleine conflicten, maar ook dat soort dingen hebben ze wonderbaarlijk genoeg ook grotendeels zelf opgelost. Dus als je jongeren ook bepaalde verantwoordelijkheden geeft, dan zie je ook hoe ze tot bloei komen en zichzelf, mm-hmm, weet je, ontwikkelen of ontpoppen tot kleine leiders binnen een bepaalde groep. Het was heel mooi om te zien. We hebben jongeren gehad die aan het begin van het traject moest je echt met je oor helemaal bij hun lippen om te verstaan wat ze zeiden. En een van die acteurs is nu gewoon het luidst, mm-hmm, als ze op podium staat, omdat ze de stem heeft leren gebruiken. Dus we hebben ook stemgebruik en al dat soort technieken en oefeningen gedaan met ze. En als je er nu hoort, dan denk je van wauw, weet je, wat een krachtige stem. Mm-hmm. Ja. Dus dat eigenlijk, de voorstelling is heel mooi. Maar wat dus ook heel mooi is het voortraject hoe we zijn gekomen tot het eindproduct. Ja. Ondanks alle verschillen, want we hebben inheemse, Hindustaanse, we hebben mensen van Maron, komaf, van de verschillende stammen, gemengde, het is een hele... Heel Surinaams. Heel Surinaams, hele mengelmoes, maar dan zie je dat ondanks die verschillen, dat er toch samengewerkt kan worden en dat je, mm-hmm, toch kan komen tot een mooi eindproduct. Ja, en ik ben benieuwd naar dus het eindproduct, maar hoe heeft het dus de taal, want in Suriname spreken we verschillende talen, ja. Zal dat ook te zien zijn, en, of is dat ook te zien in de theatervoorstelling? We hebben in die 2 weken, dus zeg maar de eerste week was de workshop, daarna hadden we 2 weken om te repeteren. In die periode van repeteren ben ik de eerste week aan de slag gegaan met ze en heb ik wat kleine dingen veranderd aan de teksten, mm-hmm, omdat ik merkte dat heel veel dingen niet echt overkwamen, want Nederlands is niet de eerste taal voor iedereen, mm-hmm, toch? Mensen hebben hun eigen moedertaal die ze thuis spreken. Dus we hebben bepaalde teksten heb ik dan samen met ze omgegooid, naar bijvoorbeeld het Alkaans, waardoor het dichter bij hun was en veel krachtiger overkwam. Hetzelfde hebben we gedaan in Nikeri, dat we wat Sanami-woorden ertussen hebben gegooid. Okay. En voor Paramaribo kijken we wat we behouden en wat we laten vallen. Ik wil ook even aan toevoegen dat in die derde week dus, dat we bezig waren met repeteren, dat ik toen ondersteuning heb gehad van Paul, van de toneelmakerij. En hij heeft me dus geassisteerd met regisseren. Okay. Dus ik had het idee dat de theatervoorstelling in elke district, bijvoorbeeld dus in Nikeri en Mungo,
dezelfde waarden. Dus eigenlijk veranderen jullie steeds iets eraan. Het zijn kleine verschillen. Oh. Het is niet dat de rode draad, zeg maar, het verhaal, dat we daaraan gaan zitten. Maar het zijn soms gewoon woorden. Kijk, in Mungo, je hebt een ander publiek. Dan komen dingen toch beter aan als je bepaalde dingen in het Alkaans uit. In de stad misschien in Sanang. Zo werkt dat eigenlijk. Ja. Ja, maar het zijn echt minieme veranderingen hoor. Niet dat je een hele andere voorstelling ziet als je het in Mungo hebt gezien en in Paramaribo komt kijken, dat niet. En in Paramaribo wordt, ik denk over iets minder dan 2 weken, zullen de voorstellingen hier in Paramaribo worden gehouden. Mm-hmm. Kunt u ons meer daarover vertellen? We hebben dus rond Onafhankelijkheidsdag hebben we dan voorstellingen in On Stage. Dus 23, 24 en 25 november. Ik ga even moeten spieken. Voor de mensen die nog geen kaarten hebben, ik zou zeggen, haast je. Als je informatie wil over reserveringen of kaartverkoop, dan zou je dus kunnen bellen naar 890-6099. 890-6099. De verkoopadressen zijn On Stage, Technolobby en Zus en Zo. Dus On Stage, Technolobby en Zus en Zo. De leeftijd is vanaf 10 plus, omdat we hebben bedacht dat als er iets jongere kinderen zitten, ja, je wil wel dat mensen iets meekrijgen van de voorstelling. En er zijn ook delen in die best zwaar zijn of misschien emotioneel zijn. Dus de toegang is 10 plus. Oké. En nu dus we weten dat de voorstellingen ook in Paramaribo gehouden zullen worden. Mm-hmm. Het is eigenlijk de Srividensi-editie van deze theatervoorstelling Welke Toekomst. Zijn er toch wel andere zaken die dus samen zijn gegaan met de voorbereidingen naar deze theatervoorstelling? U bent de regisseur. Wat is uw visie voor deze voorstelling? Nou, het wordt zeker een leuke voorstelling. Gamanase hebben al in 2 districten opgetreden. Ze hebben dus al iets meer ervaring. Je ziet ook dat ze beter zitten in hun rol. De voorstelling wordt ook interactief, dus op een gegeven moment wordt het publiek ook erbij betrokken. Dat is ook heel leuk om te zien. In Mungo hebben we van Tresna een spoedcursus Awasa dans gehad. Spoedcursus hoor. Dus het zijn geen performers, maar dat zit dus ook in de voorstelling. De jongens hebben leren drummen, hebben Awasa leren spelen. En er wordt dan geïmproviseerd. Het is geen culturele vereniging die op professionele wijze de cultuur neerzet of zo, maar het zijn gewoon jongeren die gezellig bij elkaar zijn en jammen. Ik denk dat het zeker een mooie voorstelling is om rond, zeg maar, de onafhankelijkheid of onafhankelijkheidsdag met je gezin, met vrienden, familie er naartoe te gaan. Even iets anders. We hebben feest, toch? Ja. Luide muziek en dansen en drinken en eten. Maar als je even iets anders wil doen, dan is dit zeker een mooie voorstelling om naartoe te komen. Ja, het is de Srividensi-editie. Mm-hmm. Dus de mensen thuis zullen zich afvragen wat van Srividensi zal dus tot uiting komen binnen deze theatervoorstelling. Mm-hmm. Misschien kunt u daarop ingaan. Ja, kijk, we hebben in tijdens die workshops hebben we verhalen verzameld. Maar een van de opdrachten die de jongeren kregen was ook om hun Biggie Smas te interviewen. Oké. Okay. Dus het kan zijn hun ouders of hun grootouders. En ze hebben dus een vragenlijstje meegehad om te vragen hoe oud ze waren rond 1975, toen Suriname onafhankelijk werd. Mm-hmm. En wat waren hun dromen en wat waren hun idealen? Want de mensen die toen jong waren, die hadden ook dromen. Toch? Die hadden ook een bepaalde visie van hoe Suriname eruit zou zien. Dat was een hele heftige periode. Er waren mensen die het helemaal niet zagen zitten. En er waren ook rellen, brandstichting. Mm-hmm. Er zijn mensen gevlucht uit Suriname. Het was een hele heftige periode. En dat wilden we dus ook meenemen in de voorstelling.
En dat is dus ook te zien, want ze hebben die verhalen verzameld. En dan kreeg je dus ook een soort van flashbacks, dat de jongeren dus als Biggie Smalls hun verhaal vertellen. Het is heel interessant, want het geeft je ook een beter beeld van hoe we zijn, waar we zijn, waar we waren toen en nu zijn. Want ja, wat hebben we ervan gemaakt? We zijn dit jaar 49 jaar onafhankelijk, zeg ik het goed? Ja. Nee. Ja? Ja. Bijna 50, toch? Dus ik denk dat het zeker een goed moment is om zo'n voorstelling neer te zetten. Er is ook een ander projectje dat we hieraan gaan koppelen. En dat is een tijdscapsule waar jongeren van verschillende scholen bepaalde voorwerpen, brieven, etcetera, in een capsule gaan doen en gaan begraven in de grond. En dan wordt dat over, hou me ten goede, ik dacht 50 jaar weer opgegraven. Dus dat is ook een heel leuk project dat hieruit gaat voortvloeien. Oké, en wanneer zal dat plaatsvinden? Dat is na de voorstellingen. Okay. Dat is na de voorstellingen. Ik kom dan zo meteen daarop terug. Mm-hmm. Als we kijken naar de onderwerpen van deze theatervoorstelling, dan zien we relaties, geld, ouders en politiek. Mm-hmm. Kunt u dus dat beter uitleggen hoe dat in het Surinaams context geplaatst zal worden? Laat me het voorzichtig zeggen, we hebben verschillende verhalen verzameld van die jongeren. Tijdens de voorstelling is niet meer te herkennen van wie een bepaald onderdeel van het verhaal is, omdat we alles hebben gemixt, waardoor de verhalen niet meer herkenbaar zijn. Maar als je luistert naar jongeren, en ik bedoel echt luistert naar ze, mm-hmm. Dan kom je erachter dat er heel veel mis is. Geld, toch, speelt een hele belangrijke rol. Dat is iets wat maakt dat jongeren de school vroeg verlaten en denken van, oh, omdat het slecht gaat in het land, het gaat slecht in huis, ik denk dat ik moet gaan werken. En dan krijg je dus vroege schoolverlaters. Relatie tussen ouders en kinderen die vertroebeld raakt door dat ouders weinig tijd hebben voor hun kinderen. Kinderen die te veel verantwoordelijkheid op hun schouders krijgen. Omdat ouders 3-4 baantjes hebben, omdat ze een hypotheek hebben om af te lossen. Het zijn allemaal factoren die maken dat jongeren eigenlijk belemmerd worden in hun groei en hun ontwikkeling. En als we op die manier omgaan met onze jongeren, hoe willen we gezonde volwassenen kweken die straks het land moeten overnemen? Dus we kunnen schreeuwen aan de ene kant, de jeugd heeft de toekomst, de jeugd heeft de toekomst. Maar als we niet kijken naar wat jongeren echt willen, dan gaat het mis. En dat zien we dus, dat is ook gebeurd in de afgelopen 49 jaar. Ja, dus eigenlijk is deze theatervoorstelling weer een poging, dus van wake-up call. Een wake-up call, bewustwording, dat mensen hun ogen eigenlijk een beetje open gaan, dat ze eindelijk gaan luisteren. Want we hebben zoveel vooroordelen. Ik ook hoor. Toch, je hebt de hele nieuwe generatie, Gen Z, en je denkt van, weet je, het gaat heel moeilijk zijn om met ze te werken, toch? Dat is een vooroordeel. Ja. En dan ben je bezig met ze. Je hoort vaak heel veel kritiek over hoe die generatie is. En terwijl je bezig bent met de workshops, dan zie je ze allemaal bloeien. Ze krijgen pen en papier en ze beginnen te schrijven. En er zijn mensen die tranen in de ogen hebben gehad van wat ze hebben neergezet. Hele mooie gedichten, hele mooie verhalen. Het is unbelievable, maar je moet wel die environment creëren voor ze. Toch? En als je dat doet, dan pas kunnen ze zichzelf ontwikkelen. En wat je bijvoorbeeld ziet, om even voor te borduren op dat van Mungo. We waren in totaal dus 3 weken daar, weet je. Dan vertel je aan mensen van, oh ja, ik ga op Mungo zijn. Oh, wat ga je daar doen? Is het niet gevaarlijk? Is het niet dit? Is het niet dat? En dan denk ik, mijn eerste vraag is, ben je ooit naar Mungo geweest? Nee. Dan denk ik van, ja, waarom denk je dat het zo gevaarlijk is? Er wonen mensen daar, toch? Mensen met ambities, jongeren. En als we niks doen voor die jongeren,
dan is het bijna logisch, en dat geldt niet alleen voor Mungo, maar eigenlijk voor overal, in heel Suriname, Paramaribo, Nikeri, noem maar op. Als je niks doet voor jongeren, dan belanden ze op het verkeerde pad. De kans is groot, laat maar het zo zeggen, dat ze op het verkeerde pad belanden. Want hoeveel opties hebben ze? Veel jongeren gaan in het binnenland om te werken, komen in aanraking met zware criminelen die in ons binnenland schuilen of werken. Dus we wilden ook meer bieden aan jongeren. Maar als je steeds aan de kantlijn blijft staan en zegt van oh, dat is gevaarlijk of waarom ga je naar daar, dan verandert er ook niet. Ja. Ja, ik vond het heel prachtig. Ik ben zelf, ik wil echt heel ver teruggaan in de tijd. Ik ben als kind naar Mungo geweest toen Mungo in zijn bloei was. Het was echt een bauxietstad. Suralco was toen nog bezig daar. En ik was 4 en ik kan me nog herinneren dat ik het gevoel had dat ik in het buitenland was. Zo mooi, goed onderhouden en modern was Mungo. En ik ben na de Binnenlandse Oorlog ben ik weer geweest naar Mungo en mijn hart brak. Mm-hmm. Weet je, het verval is heel groot. Je merkt ook dat de Binnenlandse Oorlog is straks, dacht 40 jaar of zo al. En er is sindsdien haast niks gedaan. Haast niet geïnvesteerd in de infrastructuur. En het verval is zo groot. Dus het, vandaar ook de keuze hoor, om in de districten bezig te zijn. Ook in Nikeri is er vrij weinig voor jongeren. En vandaar de keuze om niet alleen in Paramaribo, maar ook in de districten bezig te zijn met dit project. Om jongeren dus ook iets anders te laten zien. Want er is heel veel talent. En wie weet staat er een hele grote acteur of regisseur of whatever op uit een van deze districten. Ja, en we hebben zoveel gepraat over de inhoud van deze theatervoorstelling. Ja. Maar als we even terugkomen naar deze 11 jongeren. Ze hebben al dus de voorstelling gedraaid in Mungo en in Nikeri. Mm-hmm. Heeft u een beeld van hoe ze dat hebben ervaren? Ja, we hebben wat gesprekken gehad natuurlijk. Je moet natuurlijk even terugkoppelen met ze. Over het algemeen hebben ze het allemaal prettig ervaren. Ze zijn heel enthousiast. Ze zijn echt super enthousiast. Mm-hmm. Nu is natuurlijk weer de school begonnen, dus dan wordt het voor sommigen ook weer een beetje een challenge om dat te combineren. Maar we denken wel dat het lukt. We denken echt wel dat het lukt. Maar ze zijn wel echt super enthousiast, heel blij. Een van de jongeren reageren met ik kan eindelijk mezelf zijn. Okay. Weet je hoe, het is heel mooi om dat te horen, maar tegelijk ook pijnlijk. Omdat je dan denkt van oeh, maar waarom kan je als kind niet jezelf zijn? Weet je, dat zou, ik gun het aan ieder om zichzelf te kunnen zijn. Want dan alleen kom je tot ontwikkeling. Ze zullen 3 dagen hier zijn in Paramaribo. Mm-hmm. Een paar zijn van Mungo, één van Nikeri. Mm-hmm. Hoe zal de opvang zijn? Nou, er is verblijf geregeld, dus ze hebben goede slaapgelegenheid. In Mungo was het ook zo hoor, kamers met airco, geen duur hotel hoor. Mm-hmm. Maar er is wel slaapplek voor ze geregeld. Ze hebben heel veel dingen die ze ook zelf moeten doen. Bijvoorbeeld, ze hebben om de beurt dat ze moeten afwassen. Yeah. Etcetera, etcetera. Toen moesten ze ook in Mungo moesten ze ook zelf hun kleren wassen. Dus er komen ook andere disciplines bij kijken. Oké. Ja. En als we kijken naar het project dat zal plaatsvinden na de theatervoorstellingen hier in Paramaribo. Mm-hmm. Er zullen objecten begraven worden. Een capsule, ja. Ja, precies. Mm-hmm. Dus kunt u me meer vertellen wanneer gaat dat precies plaatsvinden? En wie wordt ervoor geselecteerd om mee te doen hieraan? Hou het echt goed. Ik denk dat de selectie nog moet plaatsvinden. Op welke scholen dit uitgevoerd gaat worden. Er moet natuurlijk eerst toestemming gevraagd worden van het ministerie. Maar het lijkt me gewoon superleuk. Kijk, laat me het zo zeggen. De toekomst, dat maak je nu. Mm-hmm. Niet wanneer de tijd daar is. Toch? Dus als je wil werken aan de toekomst, dan moet je nu beginnen. En dit is dan een heel mooi moment waar jongeren van nu een boodschap kunnen doorgeven aan leeftijdsgenoten in de toekomst. Ik denk dat dit
zeker heel belangrijk is. Er moet nog, het een en ander moet nog in orde gemaakt worden. Dus zoals ik al zei, toestemming, de scholen moeten nog geselecteerd worden. En we zijn nog een beetje aan het nadenken hoe we het verder vorm gaan geven. Maar zodra we zover zijn, dan laten we het jullie zeker weten. En okay. Het publiek natuurlijk ook. Ja, en op 23, 24 en 25 november is het zover. Dan vindt de theatervoorstelling Welke Toekomst plaats in On Stage. Heeft u een boodschap of een oproep aan de samenleving? Nou, ik zou willen zeggen, kom er naartoe. Als je iets anders wil, dan wil zien rond de onafhankelijkheid. Dat dus ook te maken heeft met ons land, Suriname. Ja, koop je kaartjes nu. De voorstellingen zijn in On Stage. 23, 24 en 25 november. Verkoopadres van de kaart is On Stage, Techno Lobby en zus en zo. Voor informatie of reserveringen kan je bellen op 890 60 99. 890 60 99. Ik wil ook nogmaals de Toneelmakerij, Cultuurfonds en de Nederlandse ambassade bedanken. En ook het team, Furen Sordam, Sio Natu en Mayenka Domini. Het zijn echt harde werkers. Ik wil ook nog even aanvullen dat er is ook wat dans in de voorstelling en de choreografie is gedaan door Furen Sordam. Hij heeft daarvoor gezorgd. Geen onbekende danser in de gemeenschap. Het script is geschreven door Maggie Smeits. Dit was mijn regiedebuut, de eerste keer dat ik een theaterstuk heb geregisseerd. Met dank aan Paul Knieriem van de Toneelmakerij die me heeft geassisteerd in het proces. Ik zou zeggen, wees erbij. 23, 24, 25 november. Ik zie jullie bij de voorstellingen. Thank you. Zo, kijkers, je hebt het gehoord van Idi Lemmers. Welke toekomst de theatervoorstelling zal plaatsvinden op 23, 24 en 25 november in On Stage. Weer een wake-up call voor wat er gebeurt met de jongeren van tegenwoordig. En dat er meer gedaan moet worden voor ze. Bedankt voor het kijken en tot volgende week. Dan zijn we terug met een nieuwe aflevering van In Gesprek Met.